Ekjran! Ekjranen geef niet op, als wanneer waar. Ekjran! En ik lood die aan met ons Teichroeb. Hier wil we een gouden tijd hebben en daarbij God kennen leren. Welkom, lieve vriend. Welkom zu dit programma ekjran. Dankzij dat u van jou dabei bent, dat u die radio eingeschaltet hast, die aan YouTube bent. We mochten van jou dat u een gezegende tijd hast met ons. En dankzij Pedro dat u ook thuis hast hier te zijn en die Zeugniss van jou vertalen. We waren lot een beetje meer hier wat die Zeugniss is. Maar kan je eerst mal zeggen van wo du bist, wo du abgewassen bist en wer du erreicht bist? Ja, mijn naam is Pedro Teichroeb. Ik ben in Manitoba abgewassen. In Bolivien? In Bolivien. En geboren ben ik dan als een Christ. En zo is de Mennonieten dan geboren. En dan heb ik mijn meest leven in Manitoba, maar de Ulkenia geleefd. En ik had de ganze tijd een leven geleefd, voor hem zo doen zo weit als ik kan. Zie. Zo, ik wil eenmaal hier een beetje wat het versen zijn. We zijn van jou, maar niet in Bolivia, we zijn van jou in Chaco, Paraguay, in Scheintul. En zo, du bist hier nu, wennst du hier arbeiten, ist nicht so? En we waren dan nu voets wieder met die Geschichte und seine, wurde ze erst vertaal einfach, wo wir das leben, wo du jetzt, wo du einfach ganz in so und überschreiben wirst, wo wir das leben. Dat leven, dat is schrijnend. Leven, einfach mal ganz fremd zo doen. Dat is eigenlijk wat 20 jaar geleefd heb. Ik geloof immer, ik leef als een Christ. En leef over een ganz gottloos leven. Van mijn schuljaren aan, heb ik immer proeven gedanken te gaan, ik wil een dag een marder zijn. En wat ik een dag wil doen, dat wil een dag wil ik een ganzen Klumpen Menschen doen machen. En ergens wo een hoort, hoor ik aber immer nog, aber ergens wo ik ook wat Menschen wat Gottes leren. Wat maakt dat du zu deze gedanken kommst, dat du was een marder worden? Ik heb van zo'n klein een film gecheckt. Ik heb zo'n plichtfilm gecheckt en ik heb mal gezien dat hij een Menschen doodgemerkt op een film en dan komt dat aan mij neer. Dat wil ik doen. Ik lees dat. En wat ik een dag wil doen, dat ik wil vechten. En dan heb ik ook aangevangen te oefenen. Als ik 13 was, dan was mijn schuld te eng en ik ging dan op de snap. Voor mijn leven op spel zetten. Ik vang aan te schmecken, ik vang aan alcohol te drinken. En dacht me dingen uit, geen God te doen, wat ik me avonds uitdenken kan. Zie. En zo, mijn ouderen dat ik dat schwoor me. Ik kom met mijn ouderen niet alleen. Ik zei, die zijn ten fijnste mensen. En ik zijn ook over ik zijn apart einer. Zie. En ik geloof, du hast mal een oud rapport verloren, niet zo? Ja, mijn mam. Aan wat starf die? Die starf om Schriew. En krijg deze ganze tijd. Ik kom verder klok 2, klok 3 's morgens naar huis. En mijn mam zat immer buiten en vroeg, wat deed ze wat ze doet? Wat wie dan al die nieuwe mama? Nou, dat was nog mijn oude mama. En ik zei, wat kan je toch wat ik doe? Dat leven wat ik had, dat is meent. En ik wil dat leven zoals ik wil wel. En wanneer die moet sterven, dan wil ik niet los zijn en dan wil ik maar leven zoals ik me wil goed voelen. En toen had ik dan, ik had mijn ouderen dat zeer schwer gemaakt. Wat immer ik wist, wat hij niet gleichen, dat probeer ik dan te doen. En krijg dit, wat ik wil aanvangen te maken, of feiten, dat heb ik dan geoefend. Voor 5 jaar. Ik heb dat geoefend, zo veel tijd aan gespendeerd als ik kon. En met dat heb ik dan
mijn krietsen twee merk. Ik had het niet verdreigd, want ik geloof dat ik het verdreigen. En dan, als ik 19 weer, dan mijn mama, die wordt zeer krank. En dan dacht ik zo, nu komt de tijd dat ik eindelijk weer wat sterven van mijn ouderen en dan word ik vrij zijn. Tim, dat ik mijn leven wil gaan vervangen, dacht ik immer zo, ik moest een partner hebben. Ik had 3 jongens partner. Met die wat ik 2 jaar het hoop dan had je uit te feiten. Dan doe je waar als krijgt wenn ik dat probleem had wegen mijn kriets. Ik moest dat eigenlijk toch laten. En dan dacht ik zo, wanneer ik weer een novia gaan, dan wordt mijn leven gevuld zijn. En dan had ik voor 3 jaar een novia gehad. En dat veel immer nog wordt. En kreeg wegen mijn mama zo zeer krank weer. Dan een dag die starf. Dat weer een klaviefs morgens. Hoe oud was je dan? Dan weer ik 20. En als die dood weer, dan zeg ik zo. Einer is weg, nu zijn ik vrij. Nu kan ik dan doen wat ik wil. En dit onderbroek ik al niet hard. En dat weer niet een maand aan, vandaan wat mijn mama dood weer. Wat de hele jaar dan aanvang te arbeiden aan mij. Toen weer in de tijd van mensen van Canada, die deden deze bibelspelers en deze plotische bibelen. En ik, we zouden gingen ronddoen met die te reden. En ik wil een plotische bibel. Ik wil lezen spelen en ik kreeg die nog niet te houden. En dan hadden die mijn zuster 5 bibelen gegeven en 3 bibelspelers. En die gaf me 1 bibelspeler en dan heb ik dat 10 stunden dag wens gehoord. En even dag hoor ik dat chargen en daarna hoor ik de mensen nog even en toen vond de hele jaar dan aan mij te arbeiden. Wat ik met mijn leven de ganze tijd gedaan heb. En dat het ook nog een ander leven juist. En dan weer dat 3 maanden toe heen. Vandaan wat ik deze bibelspeler hoor en ik had zo'n zware tijd. Ik vond een radio te horen. Zeer plicht, dat weer niet legaal wanneer ik dat uit in de kolonie. Ik had een kleine radio, den moest ik immer versterken met een groot. En dan heb ik testimonials gehoord van radio. En wat ik dan een dag zie met mijn leven, wat ik heb, moet ik wat onder doen. En ik zie ook voor de zin wat ik gedaan heb, wat ik mijn leven lang geleefd heb, dat ja voor mij gewoon ook niet. En dan weer een pastoor, hij wil hier met mij reden. En ik zei, ik wil die zijn wat mijn leven geweest is. En dan wordt hij mij verstaan en wordt hij niet immer zijn voor die is nog goed. En ik vond aan te vertellen wat mijn leven weer. En dan op eenmaal dan hij mij ook zijn Bibel op. En dan eerst weer ik stil en dan stel hij mijn vrouw. Als ik geloof dat Jezus mij raden kan. Nou, ik geloof dat we dat nog kennen, want hij dat moet ons verdwijnen. En hij loste dan een paar versen uit de Bibel. En dan zei hij van dit is wat Jezus werkelijk zo'n lief voor mij heeft. Dan kon hij mij ook raden. En hij vroeg als ik bedreigd zijn deze schritten meer. En ik heb me door handen geknoopt en ik heb gebeten. Jezus om vergeving. Ik vond aan mijn zin op te nemen. Wat immer mij bijvalt. En ik had zo'n schrijnende angst aan mij in den moment, als ik nog niet naar waar gehad had. Maar als ik op eenmaal speer ik als wat ik immer een weg gedreven had wie het was. En als ik amen gezegd had van het gebed, dan werd ik tranquilo. En ik werd zo moedig. Sí. Qué lindo. Für mich ist es wunderbar zu hören, weil das
weil das sehr schwer ist und immer schwer, das waren die Angst, immer geraten werden, bet Jesus die Sinn genommen hat, dann wird, dann wird weich, nicht so? Dann wird es weich. Für mich ist es so wunderbar, so ein Zeugnis zu sein. Aber das Gute ist, Jesus hat den Sinn alle vergeben, aber die Geschichte, was Jesus du anfangen hat, dort wie nochmal, war das auch so wunderbar, aber das ist nochmal ein kleines Portje von was dann alles anfangen hat, nicht so? Ich glaube, wie ich von dir aber nicht diesen ganzen Port zu hören, so wie wir das nächste Mal machen wir dann das wieder hören, was in Pedro sein Leben alles passiert ist. So, wenn du mehr von Pedro sein Leben weiter weißt, dann hörst du das nächste Programm und mach Gott die da sehen. So, wie zu einmerken, würde ich die Frau wollen, kannst du noch uns ein mutmerkendes Wort geben, vielleicht von der Bibelwort? Ja. Vielleicht denkst du so, das Leben dort ist so geries und dort ist so schwer, dort gibt keine Vergebung. Aber wenn dort eine Vergebung gibt, dort wird es sowieso nicht anhören. Die Vergebung, die ist immer durch. Dort muss wir bloß annehmen. Und dort kann nicht so schwer werden, dass du dort nicht verstehen kann. Ich habe hier kriegt einen Bibelvers, der ist in 1. Korinther 10,13 sagt dort. Aber nun haben wir nochmal menschliche bekannte Versicherungen getroffen. Gott ist treu und er wird dort nicht zulassen, dort die Schwander versagt wurden, aus die Kraft haben. Er wird für einen Weg sorgen, aus den Versicherungen rauszukommen. Und das ist der Weg. Gott hat für die einen Weg, dort die Kurs von diesen Versicherungen rauskommen. Amen. Du siehst ganz mit einverstanden, Pedro. Und wenn du noch mehr von das wunderbaren Leben hier weißt, von Pedro sein Leben, dann lade ich dich ein, nächstes Mal weiter anzumerken und höre ich dann wieder. Gott sehen, bis das nächste Mal. Ciao, ciao. Dankeschön, dass du von dir auch dabei bist. Wenn du Fragen hast, was mitteilen willst oder ein Zeugnis geben willst, dann schreib uns im WhatsApp noch Meierteken 591 77 88 4479 oder schreib uns im Facebook oder ein E-Mail nur ekjran@gmail.com.